Mensen, we gaan Fort Willem bekijken. En Fort Willem, dat is in Maastricht misschien het meest bekend vanwege de speeltuin die hier ligt. Heel veel Maastrichtenaren hebben hier in hun jeugd gespeeld. Maar Fort Willem is natuurlijk ook een fort, is ook een vestingwerk. Nou is het handig dat we hier een plattegrond van het fort hebben. Het fort ligt op de Kaarberg. En de Kaarberg is een van de heuvels die rondom Maastricht liggen. En die heuvels die werden op een gegeven moment voor de verdediging van de stad hinderlijk. En het eerste is dat eigenlijk gebleken bij de Sint-Pietersberg. Daar is in 1701 al het fort Sint-Pieter gebouwd. En een dikke eeuw later, zo vanaf 1815, is hier op de Kaarberg dit Fort Willem gebouwd. En zo'n fort, daar moet je je van voorstellen, dat was eigenlijk een vestingwerk dat een stuk van de stad aflag. En dat bedoeld was om een bepaalde plek bezet te houden. En bezet te houden in die zin dat een vijand die hoogte niet meer zou kunnen gebruiken tijdens een belegering. Het fort is gebouwd in een vijfhoek. Om die vijfhoek lopen aan vier kanten droge grachten. En het centrale massief van het fort, dat is eigenlijk een hele grote hoop grond. Het fort lag los van de stad, maar was door middel van de Kastanjelaan, eigenlijk een holle weg met aan twee kanten aarden verbonden met de rest van de vestingwerken van de hoge fronten die aan die kant liggen. De Fransen vertrekken in 1814. We kennen allemaal de geschiedenis van Napoleon, die wordt verbannen naar Elba. Maar Napoleon ontsnapt in 1815 van Elba en weet dan toch weer een leger op de been te brengen. En dat betekent dat in heel Europa de schrik de mensen om het hart slaat. En dat gebeurde ook in Nederland, ook in Maastricht. De vesting werd in allerijl in paraatheid gebracht. En een van de dingen die men in die tijd zo snel mogelijk wilde voor elkaar krijgen was die versterking op de Kaarberg, waar al langere tijd plannen voor waren. En die plannen werden nu in 1815 eigenlijk in allerijl uitgevoerd. Uiteindelijk wordt Napoleon in de slag bij Waterloo in 1815 verslagen. En dan keert de rust echt weer. En in de jaren 1816 tot 1818 wordt dat vervolgens in metselwerk gebracht. En dan krijg je dus het fort dat wij vandaag gaan zien. En krijg je onder andere dit soort muren. Maar in eerste instantie was het fort dus volledig in aarde aangelegd. Nou, aan de stadskant was het fort afgesloten met een muur met schietgaten. Met midden daarin een monumentale toegangspoort die helaas tegenwoordig verdwenen is. En vlak achter die muur lag deze kazemat. Die in feite een bomvrije kazerne is en aan die kant een kruidmagazijn had waar 36.000 pond kruid kon worden bewaard. De kazemat en de gangen van het fort die we straks gaan zien samen konden onderdak bieden aan 1000 soldaten in oorlogstijd. Na de opheffing van de vesting in 1867 heeft deze kazemat verschillende functies gehad. Een aantal militaire functies. Maar sinds de Tweede Wereldoorlog heeft de kazemat eigenlijk een functie eerst als jeugdherberg gehad. Daarna is het de provinciale commandopost van de bescherming bevolking geworden. En sinds, ik denk een jaar of 20, zit hier nu de studentenvereniging Tragos in. En voor zo'n gebouw als zo'n kazemat is het altijd goed als er een bestemming voor is. Dat betekent dat het onderhouden wordt. En ja, studenten die zitten hier ook prima. De toegang tot die galerij, die ondergrondse galerij, die zit enerzijds in de kazemat waar nu de studenten van Tragos zitten. Dat is dus wat minder handig om daar uit te komen. En de tweede toegang die lag in de speeltuin, onder de grond. En sinds een jaar of 2 is hier een nieuwe toegang gemaakt en is die oude ingang weer toegankelijk gemaakt. En we staan nu in de kleine ontvangstruimte waar gidsen groepen kunnen ontvangen en een inleiding kunnen houden voordat ze naar beneden de gangen ingaan. En dat zullen wij zo meteen ook gaan doen. We zijn nu aangekomen in een deel van de rondgaande galerij van het fort. Het zijn 136 van deze ruimtes met elk 5 schietgaten. En dat hele fort is opgebouwd in baksteen met hier en daar wat mergelaccenten. En wat hier natuurlijk opvalt is dat we hier schietgaten hebben, maar dat je door die schietgaten geen licht ziet.
Dat komt omdat een deel van het fort na 1867 is afgebroken of geëgaliseerd. Dat betekent dat men de droge gracht heeft volgegooid met grond. En daarbovenop is later dus aanvankelijk de gemeentelijke boomkwekerij en later de speeltuin gekomen. En we zullen dadelijk in een deel van het fort komen waar je wel nog door de schietgaten naar buiten kunt kijken. Nou, de droge gracht van het fort is in feite een grote gemetselde bak met aan alle kanten schietgaten. Daarom hebben ze op 2 plaatsen een poortje gemaakt waardoor je vanuit de rondgaande galerij wel in die gracht kon uitkomen. Nou ja, het is natuurlijk mooi dat er ook mensen die hier als soldaat gediend hebben, dat die hier hun sporen op de muur hebben achtergelaten. Hè. Deze meneer in 1839, kanonier, 21 jaar, dat is duidelijk, dat is een soldaat die hier gezeten heeft. En om nou toch wat makkelijker te maken om van de ene kant naar de andere te komen, dat je niet de hele tijd helemaal om moet lopen, is er op 1 plek, zo'n beetje halverwege de droge gracht, een trap naar beneden gemaakt, een gang onder de gracht door en die gaat aan de andere kant weer omhoog en komt daar opnieuw in de rondgaande galerij uit. Als je die schietgaten wilde gebruiken, dan was hier een luik dat viel over die trap heen, dus dan had je hier een houten vloer. En als je de trap wilde gebruiken, dan ging dat luik omhoog en dat werd dan door deze dingen geblokkeerd, zodat het open bleef staan. Dus je kunt hier nog zien hoe het hier gefunctioneerd heeft. Nou, we zijn inmiddels aangekomen in het deel van het fort waar de gracht nog open is. Hè, dus waar na de ontmanteling en opheffing van de vesting de gracht niet is volgestort met puin. En dat betekent dat je hier door de schietgaten naar buiten kunt kijken en dat je hier ook dat schitterende lichtspel hebt als je in de lengterichting in deze gang kijkt. En dan krijg je ook pas een goede indruk van hoe groot dit fort eigenlijk wel niet is. Goed, een jaar of 3, 4 geleden heeft het fort een grote onderhoudsbeurt gekregen. Veel van deze boogjes die waren verzakt en zoals je ziet is dat door de gemeente Maastricht netjes gerestaureerd en weer in zijn oude staat hersteld. Ja, wat je hier ziet is aan deze kant ligt het fort. Je ziet dat daar de muur hoger is. En aan die kant is het veld, daar komt de vijand dus vandaan. Dus dat betekent dat bovenop die muur, daar zitten de verdedigers met hun kanonnen. Die schieten over deze droge gracht naar de buitenkant. En deze droge gracht met zijn honderden schietgaten, die dient eigenlijk alleen maar om de kanonnen die daar bovenop staan te beschermen. Als je hier als vijand in deze droge gracht terechtkomt en te midden van al deze schietgaten, dan ben je vrijwel kansloos. Want je ziet ook, je komt er aan geen enkele kant uit. Het zijn aan alle kanten stenen muren. Het is één grote bakstenen bak. Er zijn natuurlijk veel meer verhalen, er is veel meer te zien. En mensen die dat willen bekijken, die kunnen zich melden bij de Stichting Maastricht Vestingstad of bij Maastricht Underground. Dat zijn organisaties die hier rondleidingen geven. En bij de Stichting Historische Reeks is er een leuk boekje verschenen, Fort Willem I, waarin ook veel meer staat dan wat ik tot nog toe hier heb kunnen vertellen.